Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... het is nou... Tomketiet. Ja. Bij squallen is het altijd heel druk met heiten en memmen die te binnen squallen brengen. Soms kunnen we er haast net in je stroog. Maar dan vind ik een politiepak in een verklaaierskisten. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krulint heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Tomke en Romke binnen een pliesje. Tomke zit achterop bij Cornelia op een fiets. Romke zit voor in het kworken. Tomke gaat naar squallen, naar juf Klaske. Binnen we er haast, Cornelia? Ja, ja. Zeg, derde de squal al. Wat is het dit druk? Wat toch die mensen daar al hier? Dat binnen de heiten en de memmen en de pakers en de beppers. Die brengen de bijen naar juf Klaske. Dat toch ik anders ik bij Tomke. Ik vind het maar domme meisken. Ze staan midden op het dik te praten. Die auto kunnen het hier stil. Er is toch wel een stoep, hè? Hé, van de kant. Wij willen we terug. Ja, van de kant. Aast, kom je hem nog onder de auto? Toch, ik ken het eerst op het squalplein komen met de fiets. Cornelia en Romke brengen Tomke in squallen. Hij krijgt een dikke tuut van Cornelia. En een slikje van Romke. Ik hel je de aas wel weer op, Tomke. Maar lekker boatje. Tomke wil graag met de verklaaikisten boatje. Hij doekt in de kisten. Hildo, onderin vindt er een politiepak. Oh ja. En een echte politiepet. Tomke loopt het pak aan en zet de pet op. Dan shot er in de spiegel. Ik ben politie Tomke. En politie Tomke de baas. De baas hoe juf Klaske en hoe Cornelia en Romke. En hoe alle domme heiten en memmen op het dik. In één krijgt Tomke een prachtig idee. Heel stil ziet het er zijn rechttas uit de bak met fruittasjes. En dan verstopt er de grote politiepet en de politiejas in zijn rugzak. Zo. Ik maak nog een pinnen om te schroeven. En papier. Op de tafel van juf Klaske lijkt een pinnen en een schroefblokje. Ja. Die kennen mooi broeken. Ja. De pinnen en het schroefblokje verdwijnen ek in zijn tas. Gauw leidt Tomke de rechttas weer in de bak. Zo. Ginien had wat jongen. Het is tijd om naar huis te gaan, jongens en famkes. De heiten en memmen en pakers en beppers komen er alweer aan. Vergeet je hem rechttasjes net, hè? Hast mooi boaten van de mond, Tomke. Jouw meid die een rechttas, maar hij liet het zo zwier. Nee, dat hoeft net, Cornelia. Ik ben al grut. Die kan ik zelfs wel tillen, hè? Cornelia en Tomke rennen naar de fiets. Romke stiet naast de fiets te wachten. Tomke! Als het al jongen? Al die mensen stemmen midden op het dik. Oh, zal ik zien de koeten bieden, Cornelia? Dan draven ze wel voort. Die Romke. Dat toch stond net. Ik wil dat ze wat aan de kant komen. Ik ken de wereld deel met de fiets. Romke, ik heb een plan. Maar Thomas me helpen. Hastig doet Tomke zijn rechttas in. Hij loekt de politiejas eruit en doet die aan. Dan zette de grote politiepet op een kop van Romke. De pet zakkert hem haast door de eren. Hij neemt de pinnen en het gele schroefblokje. En kleer, ben politie Tomke en Romke. Tomke en Romke, wat toch in hem nou? Wat met die pet op Romke zijn kop en hoe komt ze aan die politiejas? Elke hier begint Loen te leiden. Politie Romke liet voor een heid staan die midden op het dik stiet met zijn fiets. Ik ben politie
politie Romke en jou krijgt een bekeuring van mij. Die is goed, een bekeuring. Waarom krijg ik een bekeuring? Politie Romke. Jo staan min op het dik te praten. En wij kennen er net los. Astrid is heel plat. Zo plat als een dobbeltje. Tomke kriebelt wat met de pinnen op een briefje. Hij jouwt het briefje aan de man. Hier in de bekeuring. Jongen, nou, dit is net zo best. En als ik nou eens netjes op een stoepen steen ga, krijg ik dan geen bekeuring meer? Dat moet ik even aan politie Romke vragen. Nee, dan krijg je ook geen bekeuring. Nou, dan ga ik maar gauw op een stoepen staan. Kom gauw, meisken, al je van de dik. Deze politieman heb ik grut gelijk. Wij moet ik net zo gevaarlijk doen. Even later staan alle mensen krees op een stoepen en in de dik leeg. En dat blijft ik zo. Want als ze weer midden op het dik staan, nou, dan komen politie Romke en Tomke weer in actie. En dat willen de heiden hem en pakers en beppers net. Nee. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Twa. Hoeveel eren hast du? Twa. Hoeveel eren hast du? Twa. Maar du hast maar één noos. Spita, maar het is net oos. Ja. Hoppa! Jongens, zullen er een nieuwe oppas bij Marieke oppassen? Nou, daar had ze hier nog geen zin in. Daarom bedenken ze al je ding om te zorgen dat er net wegkomt. Auw! Pieren Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze met de ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Een nije oppas. Marieke haar mem is net zo vaak voort. Maar als ze al eens een joen op stap giet, dan komt Ingrid om op te passen. Dat giet al jaren langzaam. Marieke vindt dat best. Ze had het altijd heel gezellig met Ingrid. Maar Joert rint het oors. Ingrid ken Joert net. Dus komt er een oren. En daar is Marieke net zo blij mee. Stom. Ik moet om 6 uur al thuis wezen. Want dan komt de oppas. Ingrid? Hé, dat is hem correct. Een oren. Een man. Een man? Waar is dat dan? Ja, weet ik net. Dus mem zei dat ik hem wil koel, maar ik ken hier nog geen man. Misschien is het de meesterwol van Squallen. Die kist anders wel. Ja, doe net zo flauw. Zelfs net. Die mag wel gek wezen. Nou, vreeg het je mem dan. Dus mem is al voort. Het feest is van een beetje op balkon en het wordt de hele joen en dan zit ik maar die stomme man. Had je mem oors niet zijn? Nee. Alleen nog dat het de man weer en dat ik hem wil koelen en doe knippen ergens heel stom. Dan zit het heel leuk, Fien, zei ze nog. Leuk. Aas vindt het denk ik nog leuk en dan komt er al een keer in. Dan maar zorg je dat hij het net leuk vindt.
Gewoon raartje in hem dwaan. Dat het denkt dat je een heel raar band bist. Ja, goed idee. Ik zit gewoon neertje in hem. Of ik jou alleen nog maar rare antwoorden. Zout in een kofje. Ja. Maar hoe dacht ik dat? Hij zal zelfs de zoeker ervoor in dwaan. Gewoon zout in de zoekerpot dwaan. Ja, we kunnen wel meer bedenken. Gis mij? Pier en Marieke draven naar huis. De klok slacht krekt 5. Ze hadden nog een uren om te bedenken hoe ze de nieuwe oppas het libben zo zoer mogelijk maatje kennen. Jere, de sepper van de televisie. Wat was er mij? Bijstopje? Of nee? Ik weet nog wat betters. Ik hel je de batterijen eruit. Ja, en de kranten gooi ik ook voort. Ik hel je wel een van 3 weken lien uit het hok. Zal ik alle stekkers eruit loeken? En nog de schemerlampen het net. Of draai alle lampen eruit. Nog beter. Ja, en de kersens van de bank. Hey, gooi de bank vol kleen, dan kun je er alleen maar op een houten stoel zitten. Hast al zout in de zoekerpot hier? Ja, gewoon trouw de zoeker heen. Dan valt het net op. Zou er chips eten en zo? Ik denk het wel. Behalve als het op is vanzelfs. Wat bedoelst? Als wij nou zwargje tot de pakken leeg binnen. Ja, goed idee. Wat zul erop zien, Noor, Sjen? Zie je, papoen. Voor de zelk hier. Lekker. Hey, wij laten in beide poeden een liets beetje zitten. Wat restjes. Dat het denkt dat er nog wat is. Ik had ook nog wel nepkots. En een hoenendrol. Van plastic? Ja. Krijgt echt. Gaan we je met mij korrels met z'n krikken litten? Ja. Dan leggen we dat in de keuken op een vlier. Oké, haast. Neem maar op. Gooi de rest maar over de vlier. Ja. En een poederek. Nu maak je nog meer rotzooi. Mastert, van zelfs al je wel weer oprijden. Voordat je mem dus komt. Oh ja, stom. Nou, wist je wat? Ik liet het helemaal hier oprijden. Nog beter. Ik zei gewoon dat dus mem haastig voort moest. En dat ze zijn had dat hij het huis wel even netjes meidje kind. Die is goed. Die vent komt je nooit weg. Hoe laat is het? Het is al 6 uur. Hier kun je zo wezen. Proost je nog even? Kist hem zien. Oké, maar ik zit neertje in hem, ja? Oh, hoed ik net. De zuster maar. Oh, Pier. Ik ben er zenuwachtig van. Kom mij. Waarin? Hij de deur, hoen. Je zit voor de deur. Oh, ik ben net al innig. Nou, toch hier. Ha, goeie. Daar weer ik al. Hé? Paken? Je bent erbij, dus joch ik. Maar... Kom Paken hier op te passen. Ja, wat oors? Dat hier ik opraad met je mem. Of ging je mij net verwachten? Nee. Mem, hier zijn... Een man die te parcours. Nou, net een verkeerd woord bij. Je kennen mij, jongens. Ik zei nog, zie je mem, steeds maar neert, want oors komt die Pier ook nog en dan moet ik weer een verhaal vertellen. Maar ik zeg het, je hier mij wel terug. En Pier, jongen, hoe is het mij die? Goed, Jer. Maar ik moet dadelijk naar huis. Geen tijd voor een verhaal dus? Nee. Ach, wat spietig nou. Ik denk dat wij eerst nog even wat oprijden moeten. Ja, dat zal wel matten. Anders komt Paken hier nooit weg. Huh? Hoi! Ja. De stekker. De stekker. De stekker. De stekker. De stekker. De stekker.
docht het net. Waarom docht het nou net meer? De stekker gaat in het stopcontact, dan is het zalig leer. Wat doe je? Ja. De stofzoeger die docht het net. Hij docht het net, hij docht het net. De stofzoeger die docht het net. Waarom wilde nou net meer? De stekker maakt in stopcontact. Hopla in het stopcontact. De stekker maakt in stopcontact. Dan is het zomaar klaar. In het wagen. De stekker, de stekker. In het wagen. Dan is het zomaar klaar. De stofzoeger die docht het net. Hij docht het net, hij docht het net. De stofzoeger die docht het net. Waarom wilde nou net meer? De stekker maakt in stopcontact. Hopla in het stopcontact. De stekker maakt in stopcontact. Dan is het zomaar klaar. In het wagen. De stekker, de stekker. In het wagen. Dan is het zomaar klaar. In het wagen. De stekker, de stekker. In het wagen. Dan is het zomaar klaar. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.